Yes, Kasten en Kastinnen, welkom bij een nieuwe video op het Kosten Nutrition kanaal en vandaag weer trainen met BN'ers. En ik weet dat jullie misschien BN'ers, jullie verwachten de standaard BN'ers, maar ik ben deze keer even een andere richting opgegaan. We hadden de vorige keer Isai en vandaag hebben wij een Ramadan special. Ik heb jullie gezegd, ik ga tijdens de Ramadan met wat bekende namen trainen. Vandaag hebben we een hele speciale gast, beste mensen. Ik ben fan van die jongen. Ik check zijn video's. Ik vind hem keihard. Vandaag gaan we trainen met E. Cannon. Heel veel mensen zullen hem wel kennen. Heel veel mensen zullen hem ook weer niet kennen. En ga hem checken op TikTok. Ga hem checken op Instagram. E-Cannon. Die jongen is super inspirerend. Hij doet aan calisthenics. Hij doet aan fitness. Hij ziet er top uit. Ik wil niet schelden, maar hij heeft zieke krachten. Dingen die hij met zijn lichaam doet, dingen die hij met zijn lichaam kan, is absurd. Dat is ook misschien wel de reden waarom hij zo viraal aan het gaan is de laatste jaren. Natuurlijk ook omdat hij zijn geloof altijd meeneemt. Hij is moslim. Vandaar ook de Ramadan special. We gaan zo meteen samen iftar eten. Hij is 2,5 uur aan het rijden om naar Limburg te komen, om samen met mij iftar te doen en daarna samen te trainen. Dus ik ben super blij dat hij komt. En we gaan er een hele leuke gymsessie van maken. Misschien een andere soort gymsessie, omdat hij anders traint dan ik. En ik heb besloten om vandaag met hem mee te trainen. En misschien daarna dat hij ook met mij weer wat oefeningen doet. E-Cannon, ga hem checken. Is een jongen die zijn geloof nooit vergeet, zijn geloof ook altijd meeneemt in zijn video's. Inspireert de jongeren heel erg, ziet er goed uit, traint keihard en heeft absurde krachten. Waar ik van denk van wow, kon ik dat maar. Maar ik kan het niet, ik ben te zwaar en buiten dat ik te zwaar ben is geen excuus. Ik kan het gewoon niet. Dus ik ga jullie meenemen, jullie gaan echt schrikken van wat deze jongen kan. En het kan zijn dat hij elk moment binnenkomt lopen, dus we sluiten de intro af. Dikke SO naar jullie, abonneer op ons kanaal, laat een leuke comment achter en ik hoop dat jullie dit een leuke video vonden. Kijk hem daar. Hij is aan het vliegen. Wacht. Wat ben je nou allemaal aan het aanraken hier? Ga eens even. Adriaan is groot geworden, dames en heren. En ik heb IK, volgens mij is zijn afkorting IK, E-Cannon. Ik heb hem vandaag gewoon uitgenodigd bij mij thuis. Ik heb hem nog nooit in real life leren kennen of iets. We hebben wel wat goede gesprekken gehad via WhatsApp, via Instagram. En ik dacht bij mezelf, weet je, je kan niet zoveel bezig zijn met het islam, met het geloof. En dan een slecht persoon zijn. En als je voor mij een goed persoon bent... Jij mag niet in beeld, jongen. Jij mag niet in beeld. Wegwezen hier. Wegwezen. En als jij een goed persoon bent, als jouw intentie zuiver is, als jij een goed hart bent, dan mag jij gewoon bij mij thuis komen eten. Snap je? Ik nodig niet zomaar mensen uit thuis. Maar bij hem had ik gewoon gelijk een goed gevoel. Ik zei tegen hem, bro, we gaan trainen. Het is Ramadan. Dit kan je gewoon erin laten. Ik zei tegen hem, we gaan trainen. Het is Ramadan, maar je komt gewoon bij mij thuis lekker iftar doen en daarna gaan we pas trainen. Dus we zijn aan het wachten. We hebben nog een half uur, dan mogen we eten. En Drontina is lekker aan het koken voor ons. Thank you. Ik zei tegen Dori, van zou ik restaurant gaan of zo met die jongens, weet je wel? Dan heb je geen stress, maar zij zei van nee, ik ga voor jullie koken. Dus even een dikke SO naar jou weer, hè? Dankjewel. Wat ben je aan het maken? Nou, dan wil ik vandaag alweer. Iets wat ik nog nooit heb gemaakt. Oh ja. Maar het is mij gelukt. Ja, want het was dus zo. Dus ik zei tegen E-Cannon van, we eten bij mij thuis. Mijn vrouw gaat koken voor ons. En toen zei hij van, oké. Hij zei sowieso van, ik ben jullie dankbaar. Ik ga dua doen voor jullie. Gewoon hele mooie woorden gekregen. Maar hij zei toen ook van ik ben vegetarisch. Tenminste, hij is niet vegetarisch. Hij is het vegetarisch eten aan het uitproberen. En hij eet momenteel alleen maar vis. Dus geen vlees, geen beef, geen kip. Dus toen zei ik tegen Dori van oké, we gaan pasta zalm maken. Ik ben fan van pasta zalm. Dadels, een beetje tomatensoep. Toch? Tomatensoep. En ja man. Alles zelf gemaakt, hè? Self-made. Dus ja, jullie gaan het zo zien. Dikke SO naar jullie. Salam alaikum. Hoe is het, broeder? Alles goed? Goed je te zien, man. Kom binnen. Je bent in real life nog groot. Hoe is het, bro? Alles goed? Rustig? Goed, man. Goed. Hey, dankjewel, man. Dankjewel. Ik waardeer het, man.
We hebben lekker gegeten, jongens. We hebben veel water gedronken. Check even al die flesjes hier. Stay hydrated. Zitten wat liters in. Heeft het gesmaakt? Alhamdulillah, man. Sowieso bedankt dat je ons hebt uitgenodigd. Je weet, ik waardeer het. Geen probleem, man. Ik vind het tof dat jullie 2,5 uur gereden hebben. Helemaal naar Limburg. Andere kant van het land. We zitten bijna in Duitsland. Bro, ben je nooit geweest, man. Maar ik vind het wel goed. Ben je lekker rustig, man. Ja, het is lekker rustig hier, man. Ik ben vaker daar bij jullie ook. En ik zeg altijd, van ik zou nooit kunnen wonen daar, man. Het is te druk, te veel mensen op elkaar. Kijk, wij wonen wel gelukkig een beetje aan de rand van Den Haag. Je weet, een beetje aan de kust. Waar een beetje die oude mensen wonen. Maar ik zelf ook, als ik die stad in ga, denk ik ook van... is niks voor mij, man. Maar hier, je zit hier goed, man. Jawel, Hey, hoe lang train je al, man? Nu, ja, weet je... Ben je begonnen met fitness of was het meteen calisthenics? Het is een beetje krom, man. Kijk, ik train sinds mijn 19e. Ik ben nu 25, dus 6 jaar. En op mijn 19e begon ik gewoon bij speeltuintjes, man. Gewoon een beetje optrekken, opdrukken. Je weet toch, die basis gewoon. En daarnaast had ik me daar een beetje in gevorderd. Dus ik kon op een gegeven moment de muscle up en dit, dat. En toen zei een maatje van me van, kom gaan naar de gym. Ik hoor vaak die muscle up. Waar is die muscle up, man? Dat is die naar boven, toch? Naar boven, Misschien moet je hem erin editen, toch? Ik ga hem dadelijk. Ik ga hem ook zelf proberen. Ja, toch? Jullie gaan zo zien, Koso, inshallah. Ga ik hem denk ik kunnen? Nee, ja. Ik denk, eerlijk gewoon. Kijk, je bent 105 als je hem zou kunnen, bro. Ik zeg eerlijk, respect, man. Met de eerste training? Met de eerste training, respect. Zijn er wat heavyweights die hem kunnen, zeg maar? Er zijn wel heavyweights. Maar die dingen was dus, er werd mij vroeger wijsgemaakt van, je kan daar niet mee aankomen. En ik woog toen 51, 52 kilo, je weet toch. Dus ik had 2 jaar lang of zo een beetje soort van trainen. Ik had niet echt kennis, ik ging gewoon af en toe... Gewoon opdrukken. Ja, optrekken, maar niet echt zeg maar dagelijks of zo. Daarna zei een vriend van me, weet je wat, we gaan naar basic. Hij zei, gaan een beetje benchen en dit, dat. Mm-hmm. Dan word je wat kastiger. Ik zei, ja toch, laten we proberen. Op dat moment was je ook nog niet heel veel met geloof bezig als nu? Niet echt, man. Ik ging wel gewoon... Kijk, ik sowieso sinds mijn 16e, ik bid gewoon 5 keer per dag en zo. Okay. Dus dat, zeg maar, die 5 zuilen hield ik wel altijd aan. Okay. Maar daarbuiten, zeg maar... Dat is al genoeg, man. Ja, dat op zich falen heel veel mensen niet al. Genoeg, het is nooit genoeg, maar nee, man, het zeker. Is al heel veel, man. Maar kijk, toch, bij mij is vanaf jongs af aan geleerd dat je niet met die zuilen moet spelen. Ja, maar de rest wat je doet, kijk... Uiteindelijk, je kan daarvoor vergeven worden, weet je. Dus toen, ik ging samen met een paar keer ook met hem mee. Ja. Dus trouwens mijn broer voor de mensen. Ik weet, we lijken niet op elkaar, je weet toch? Ja, dus mijn broer, hij heeft mij een beetje de weg laten zien van fitness ook. En ik zei altijd tegen hem van, broer, ik train zo lang, ik kom nooit aan, man. Hij zegt, maar je moet je calorieën tellen, dit. Hij zegt, broer, ik eet veel, vriend. En ik ging tellen, ik kom net op 2300. Ik dacht, ik eet veel, je weet toch? Zeker. Toen hij zei tegen mij, probeer gainers dit, dat. Een tijdje gainers geprobeerd, gainers. Ja man. Doe je dat nog of hoeft niet meer? Nee man. Ben je tevreden met, of wil je nog wat groter worden? Kijk, ik weeg nu 74, 73 ongeveer. Ik denk voor mijzelf 77, 78 perfect man. Okay. Ik wil niet te groot en te lomp worden. Ik wil nog een beetje atletisch zijn. Aesthetic, ja toch? Atletisch, ja. Maar toen Basic Fit ingestapt, abonnement gemaakt. Daarna. Sindsdien elke dag gegaan, samen met een andere vriend van me. Die mensen die mij vroeger kennen, hem, Sensei. Maar ook in de basic dan wel gewoon fitness? Of ook fitness, daar... man. Dus wel gewoon... Kijk, wat ik deed, ik had standaard routine. Als ik binnenkwam, ik deed 4 sets muscle up. Dus die ding. Ja. Daarna deed ik mijn eigen ding. Wordt het nooit saai, die muscle ups? En bro, is mijn favoriete... Ja? Is net als drugs, man. Je weet toch, dopamine komt vrij in mijn hoofd. Bro, ik zeg eerlijk, dat is mijn oefening. Okay. Dat is ook de reden waarom ik viraal ben gegaan. Ja, tuurlijk. Maar ik kan me voorstellen, als je hem elke dag doet... Nee, man. Ja? Bro, ik heb zelfs dagen gehad, toen ik hem net had geleerd. Ik kon hem 2-3 reps, maar op een gegeven moment... Zeg maar, ik deed hem, dat noemen ze chicken wing. Dat je eerst één arm doet, daarna die andere. Okay, maar er komt veel pressure op je schouder. Ja. En die stang schaaft aan je chest. Ja. Bro, ik had gewoon bloeduitstorting hier. Als ik mijn schouder deed, hoorde gewoon... Niet meer. Maar toen dat tijd was echt heftig. Je weet, als ik zo deed, gewoon echt dinges, man. Ja, omdat je hem zo vaak deed? Zo vaak. Elke dag ik zag een stang. Was gewoon voor mij uitdaging van, ga ik hem daar kunnen of niet? Lage, hoge, close, break, dit, dat. En zodoende, kijk, weet je wat is? Ik ging de jongens in de buurt tegen mij zeggen, we moeten calisthenics doen. Ja. Daarvan word je sterk. Ja. Bro, ze geloofden mij niet. Je weet toch, ik ging zeg maar toen solo trainen. Ik had toen die muscle up unlocked. Ja. Toen zei ik tegen die boys van me van, kom nog een keer met mij mee. Ja. Maar ik ging geheim houden dat ik hem kon, toch? Ja. Dus ik kwam met mij mee, ik liet opeens die muscle up zien. Bro, ik zag een vuur in hun ogen van, hoe kan deze dunne guy die muscle up? Je weet, en zo, ik had een beetje die rage in mijn kring gecreëerd.
Dus nu iedereen in mijn kring, we doen het gewoon. Ja, en klaar, leuk, samen. Ja, toch? Een community. En daarna een beetje, daarna 2-3 jaar lang fitness gedaan. En nu sinds corona, hoe lang is corona? 2,5-3 jaar geleden ongeveer. Sindsdien na corona, ik heb geen bench omdat meer aangeraakt. Omdat je alleen maar naar buiten moest, je kon niet meer naar de gym. Ik heb geen bench meer aangeraakt, maar corona is voor mij een blessing geweest. Dus je hebt ook geen doel van, ik wil 100 kilo bank drukken. Ik zeg, ik wil wel een keer testen, man. Oké. Okay. Hij is jouw broer, toch? Ja, man. Broer/vader, man. Ja, het is voor mij vaderfiguur in mijn hele leven geweest. Die weet toch, die mensen die mij een beetje close kennen, en weten dat ik zonder vader ben opgegroeid. Ja, je hebt het mij verteld natuurlijk. Ja, man. Hoe is dat, is je vader overleden aan en was hij ziek of nee, hoe is dat kijk, het is meer een ongeluk geweest. Hij is op een brute wijze overleden. Hij is 3 keer geraakt door een pistool. Dus geliquideerd eigenlijk. Geliquideerd, ja. Wat een beetje, zeg maar, een raar akkefietje was tussen hem en zijn... zeg maar, het moest niet hem wezen. Ja, hij kwam gewoon voor iemand op waardoor hij de dupe was. Van vriend of van familie. Ja, dus daarom, ik zeg je eerlijk mensen, kijk uit wie je als vriend neemt. Ja. Want misschien is het door die vriend je laatste dag, weet je. En, hoe lang geleden sowieso... Ik ben nu 23 jaar geleden. Ik was 3, 4 jaar. Ik was, zeg maar, ik werd jarig toen hij in coma lag. Ja, dus ja, ik werd, zeg maar, 4 jaar. Ja, ik werd 4 jaar toen hij in coma lag. En ik herinner me dat zelfs nog een beetje, want we waren in het ziekenhuis. En een familielid uit Duitsland had mij een brandweerauto was. Dat is het enige wat ik me nog van die tijd herinner, man. Voor de rest niet echt... En jij was... Ik was 11. 11. Ach, was jij 11. Herinnert wel wat meer. Ja. En ik was in Duitsland met die familielid. Want wij hebben heel veel familieleden toen in Duitsland. Ja. En wij kregen toen de telefoontje dat we snel naar Nederland moesten komen. We wisten niet waarom. Toen we in Nederland waren, kreeg ik door dat hij was overleden. Oké. Okay. Na 6 maanden komen. Na 6 maanden, ja, man. Ja, ziekenhuis. Heftig, man. Heftig. Ja. Ik denk dat voor jou als 11-jarige... Was dat de moeilijke tijd, denk ik? Ja. Voor hem en mijn andere broer hebben sowieso een andere impact gehad. Ja, en voor jullie moeder natuurlijk. Sowieso, man. Het is wel overduidelijk dat het voor mijn moeder het zwaarste was. Ja. Ik moest meteen beginnen met support. Ja. Kijk, hij was zeg maar die sterke pilaar. Ja. Mijn middelste broer was een beetje in die ontkenningsfase. Zeg maar, ik was aan die vragen. Jij moest meteen schakelen. Kijk, moest meteen schakelen. Bij mij, dat mijn middelste broer, sorry dat ik onderbreek, hij zei tegen mij altijd van, jij vroeg altijd van, waar is papa, waar is papa? Ja, ja. En hij zei altijd van, hij is overleden, niet tegen mij zeggen. Ja. Weet, hij was boos. Ja. Maar ik had gewoon vragen van, wat is er aan de hand? Je weet toch, hij werd tegen mij gezegd misschien dat hij op vakantie was of ergens, je weet toch? Dus ik had die vraag en hij was die ontkenner, die middelste broer. Jij werd meer de vaderfiguur meteen eigenlijk. Want mijn moeder was meteen ook toegetuigd en zij begon meteen met slaappillen. Want mijn moeder kreeg de telefoontje dat hij was geschoten toen ze sliep. Ja, ze werd zo wakker gebeld. Ja, in paniek. Sindsdien kan ze niet meer slapen. Iedere keer wanneer ze slaapt, krijg ze zeg maar diezelfde angst. Ja, weet je wat het is? Je ligt ook heel je leven met jouw... Ja, bijna de helft van je leven met jouw partner in bed. Snap, en ineens is diegene er niet meer. Ineens heb je 3 kids. Je kan de taal niet. Je moet naar rechtszaken. Je moet naar... Snap je? Ik zeg het zelf soms. Stel dat mijn vrouw nu overlijdt. Ik ben nu 9 jaar samen. 9 jaar ben je gewend om iemand naast jou te hebben. Of het nou op WhatsApp is, of live, of samen slapen, of... Als die persoon ineens wegvalt, en misschien waren jouw ouders nog langer samen. Ja. Dat lijkt mij ook een moeilijke, moeilijke tijd. Uiteindelijk... Die slaappillen die ze toen de tijd kreeg, was gewoon hard drugs. Ja, tuurlijk. Hoe een heftige dosis, je weet. Maar dat weet je op dat moment niet. Nee, snap je. Toen iedereen kreeg die toen. Kijk, voor mij was het later, op latere leeftijd, toen ik 10, 11 werd, begon ik opeens te beseffen van wat er eigenlijk is gebeurd. Weet je? Ik werd in de nacht wakker, ik hoorde mijn moeder huilen. Ja, je weet toch, zeg maar. Ja. Die impact van mij kwam toen pas. Wat heeft het voor jou gedaan? Broer, weet je, het heeft mij vervroegd een man gemaakt, man. Ja, want ik heb, zeg maar, vervroegd moet je voor je centen zorgen. Want je hebt niet iemand die jou even nieuwe schoenen gaat brengen, weet je. Dus voor mij was het wel, ik zeg eerlijk, is misschien raar om te zeggen, maar een blessing, man. Ja. Het heeft mij gevormd tot wie ik vandaag de dag ben. Het, en wie weet, als hij er was, dan was ik nu niet zo. Had alle ik nu niet mijn ding. Tegenslagen maak je sterk. Snap je? Het is allemaal, uiteindelijk, einde van de dag is allemaal blessing, weet je. Dus ja, sowieso is dat ook een grote uitlaatklep geweest dat ik kon gymmen. Ja. En in de puberteit, is het dan ook wel daardoor ook misgegaan met jou? Of, ja, kijk, is het juist de reden geweest dat je nu ook op het goede pad weer bent en bezig bent met geloof? Met voor mij was het, zeg maar, kijk, de reden dat ik een beetje van het pad afdwaalde was sowieso wel te maken met mijn pa. Ja. Want je gaat op straat, je leert jongens kennen, je ziet jongens van dezelfde leeftijd die doen bijvoorbeeld bepaalde dingen wat niet mogen, die verdienen geld. Ja. Je gaat ook denken, hé... Die schoen wil ik ook. Ja, toch, Den Haag. Die schoen wil ik ook, weet je.
Nee, maar uiteindelijk op vroege leeftijd, alhamdulillah, op mijn 16e was ik naar Mekka gegaan. En daar kreeg ik wel weer die... 16e, ja, man. Ja. Daar kreeg ik wel die reminder. Mijn moeder zei wel van, je kan nu niet terug als dezelfde jongen. Nee, nee. Toen terug, altijd gebeden verricht. Maar daarnaast nog steeds slechte vrienden. En die ene trigger was dat zij tegen mij zei van, alle drie mijn zoons, ben je de enige die met politie thuis komt. Ja. Je weet toch, dus die had mij wel een beetje... Hij was die nette broer. Hij was die nette, die middelste ook. Je weet, gewoon, waren gewoon thuis en deden gewoon hun ding, weet je. Maar ik was een beetje die... Voor hen de... Ik was een beetje die herrieschopper, toch. Maar ja, uiteindelijk... Uiteindelijk ben je op het goede pad. Ja, dan, toch, dus, zeker. Nee, maar mooi verhaal. Ik weet dat er sowieso nog ooit een docu voor jou gaat komen. Ja, man, dus we gaan niet te veel vertellen. Ja, toch. We laten het, check het ooit in zijn docu. En we gaan even lekker trainen, man. Ja, man, even let's go. Naar de gym. Ik heb de zin. En ik ga vandaag meedoen met hem. Dus vandaag wordt het geen kostenworkout, maar... Hey, ik heb hem ook alvast gezegd. Je weet, ik ben nu bij hem geweest in Limburg. Hij gaat ook een keer Den Haag moeten komen. En dan gaan we buiten in een park. Sowieso. Dan ga ik je gewoon een set laten zien wat ik doe. Is goed. Gaan we doen, man. Inshallah, gaan we het regelen. Top, man. Fitness of calisthenics? Calisthenics. Nooit meer calisthenics kunnen doen of nooit kunnen trouwen? Nooit calisthenics, man. Wie is jouw voorbeeld in de calisthenics wereld? Hannibal for King. Waar komt hij vandaan? New York, man. New York. Weet je, die mensen die calisthenics volgen, die weten sowieso. Oké, okay. Ik moet hem even checken. Dat is zeg maar de Arnold van calisthenics. Oké. Legende dus. Ja, man. Als je geen calisthenics had gedaan, wat zou je dan doen? Ik denk kickboksen, man. Kickboksen. Wat is je minst ontwikkelde spiergroep en hoe kan dat? Ik denk mijn triceps, man. En ik weet niet hoe dat kan, want ik dip gewoon bijna elke dag. En veel ook. Ja. Hoeveel kilo doe je dippen? Max? Mijn PR is 110 nu, man. 110, ja, wauw. Alhamdulillah. Als je morgen nog maar één ding voor altijd zou mogen eten, wat zou het zijn? Nutella. Wie is jouw favoriete vechter? Khabib. Ja, man. Ja, hey. Op het moment ook wel Hamzat Chimaev. Ja, zeker. Ja, ja. Alleen hij is iets ruiger, toch? Iets ruiger, iets speelser. Jawel, hè? Ga je nog iets ondernemen of hou je het hierbij? Inshallah iets ondernemen, man. Komt eraan dus? Komt eraan, man, zeker. Okay. Mogen we al weten wat? Nee. Soon, inshallah. Binnenkort, man. Oké. Nee, maar is goed, dan hou je dat spannend. Ja, toch. Wat hoop jij nog te bereiken met je carrière? Ik wil mijn moeder onafhankelijk maken. Inshallah. Als je een supplement zou nemen, welke zou het zijn en waarom? Creatine, man. En die neem ik nu daarom. Oké. Gewoon simpel. Die neem je momenteel? Ja, momenteel neem ik nu creatine. En waarschijnlijk omdat het de meest bewezen... Bro, het werkt voor mij goed, man. Ja. Ik heb gemerkt, die kracht is omhoog gaan, spiermassa is omhoog. En het is eigenlijk echt iets wat in voeding zit. Ja, maar je komt een beetje moeilijk aan, toch? Ja. Want dan moet je elke dag rood vlees eten. En kracht ook. Ja. Meer kracht. Wat betekent de islam voor jou? Islam betekent voor mij alles, man. Meer dan deze gehele wereld. Dat heeft mij gemaakt tot wie ik nu ben. Heeft mij focus in mijn leven gegeven. Heeft mij in principe alles gegeven, man. Zeg maar, alles dat, nu zelfs dat we hier staan, komt door de islam. Want uiteindelijk is de Heer boven die ons alles heeft gegeven, man. Mooi. Dus in principe, ja, alles. Mooi verwoord. Dat waren de vragen, man. Ja, we gaan trainen. Let's go, man. Ik heb er zin in, ik zeg eerlijk. Ik hoorde net dat creatine wel een product is die jij gebruikt. Ja, want je gebruikt niet veel dingen. Ik gebruik bijna niks. Dit is het enige wat ik wel echt een voorstander van ben. Het werkt voor mezelf. Ja, dus ik zou iedereen ook aanraden van ga creatine innemen, man. Normaal gooi ik bij iedereen een pre-workout scoop. Ga ik bij jou niet doen, want deze man heeft power. Hij heeft geen pre-workout nodig, snap je? Dus we gaan gewoon even wat creatine nemen. Ja, man. Goed voor de kracht, een beetje spiermassa. Jij mag eerst wel. Of moet ik hem aan je geven? Nee, joh, thanks, man. Of doe. Wat jij wel, bro. Wat jij wel. Omhoog. Deze man is zo respectvol. Ik durf niet eens... Je weet toch, normaal, ik gooi hem even zo. Maar dat gaan we niet doen, man. Die baard mag niet vies worden. Die baard moet clean blijven. Het is raar, pure creatine. Je proeft gewoon niks eigenlijk. Nee, man. Ik had laatst eentje gedronken die smaakte naar paracetamol, man. Ja. Deze is wel goed. Ja? Ja, hij is gewoon puur. Geen smaak, niks. Luister, voordat we gaan beginnen, ik heb deze man gezegd, off camera, ik heb een gift voor jou. Dat is een aandenker aan EK.
Oké, ik ben benieuwd, man. Ik wist het, bro. Dankjewel. Weet toch, dit geeft jou extra power, bro. Dankjewel, man. Ik waardeer het, man. Wallah, misschien als je ooit weer die korte kop gaat rocken. Hij zei tegen mij, ik dacht, het zou dat kunnen zijn. Ja, toch? Ik waardeer het, man. Dankjewel, bro, man. Het is iets kleins, maar je weet toch. Ik heb nu gel in, dus ja, geen ik weet stress, niet of het maar nee, mag, helemaal of, opveel, broer. Zal ik proberen? Of, kijk maar, bro. Ik laat het aan jou over, man. Ik ga zeker proberen, man. Ik moet wel, eigenlijk moet die haren eraf, toch? Eigenlijk wel. Eigenlijk je weet geen lengte, maar zo toch. Maar we gaan hem gewoon even checken hier. Even kijken. Oh, niet over de oren natuurlijk. Niet over de oren. Ja, toch. Sterk. Ja, mensen. Ja, alleen die baard moet nog iets langer. Maar mijn kapper heeft me laatst een beetje geluid. Als je die set begint, doe je zo. En dan ga je beginnen. Ja, toch? Kapief, toch? Ja, sowieso, man. Sowieso. Hey, we gaan deze even rocken, gewoon, man. Zo even een fotootje maken. Ja, ik ga het doen. Alleen die baard, normaal mag je hem ook niet echt mooi maken, toch? Of hoe zeg je dat? Ja, je kan hem wel netjes maken. Maar, okay. Ja, gewoon, of iemand zei dat of zo. Het is meer dat je snor getrimd moet blijven. Je snor mag niet over je lip heen, je weet toch? Ja. Ja, ik doe wel. Die lijn doe ik wel meestal tondeuze, zeg maar. Maar hij moet eigenlijk weg. Soort hoeft van. Niet, ja, mocht... Gewoon korter. Ja, korter, man. Dat is gewoon die ding, man. Maar wat je hebt is in principe gewoon prima. Oké. Dan, hij moet alleen iets langer. Hey, mooi, man. Ik waardeer dit, man. Ja, ik ga deze goed bewaren. Ja, met mijn... ik heb net mijn haren laten groeien. als je een maandje eerder was gekomen, bro, dan... Was hij eraf? Nee, geweest, man. Komt goed, man. Komt goed. Ik vind hem wel lauw. Ja, toch? Nu hoor je erbij, man. Nu gaan we even die warming-up doen, man. Ja, man. Even die schouders goed warm gooien. Wat doe je als warming-up? Ik pak meestal resistance band, gooi ik even mijn schouders een beetje los. Okay. Maar dat kan ook met die kleine schijfjes, daar zie ik toevallig een paar schijfjes. We hebben 2,5 kilo. Ja, 2,5 is prima. 1,5 ook. Ik pak gewoon deze twee zo. Even kijken, dat is... Ja, toch. Want ik zeg jullie eerlijk, ik heb heel veel blessures gehad in mijn schouders. Want ik was een keer naar fysio gegaan. Ja. En ik had zeg maar, hier zo verkrampte het heel snel bij mij, mijn rear delts. En ik dacht, hoe kan dat? Ik had er misschien 3 jaar lang last van. Ja. Het bleek dus dat zeg maar, heel veel mensen, hun voorkop is dominant. Bij mij ook. Bij mij is die dominant. Oh. En dat is iets, hij zei, ik heb dit nog nooit in mijn leven gezien. Ja, maar je dus, ziet het ook. Ja, toch. Hij steekt gewoon uit. Daarom, man. Dus nu ik ben heel efficiënt bezig met die schouders goed warm maken. Daarom deze ook. Dus als je rug traint, kan het ook zo zijn dat je schouders domineren. Pull-ups. En weet je, die muscle-up. Ja. Ik zei tegen jou, die elleboog gaat langs je lichaam. Ja. Dus wat gebeurt, je maakt de hele tijd een beweging voor die. Pap. Alles wordt daarop gegooid. Gek, maar ja, al die nooit tijd, gezien ook, man. Ja, maar al die tijd waren mijn schouders het minst. Ja. Ik train niet in schouders. De enige schouders die ik doe, is handstand push-ups. That's it, handstand push-ups. Ja. Die wil ik ook zien. Voor voorkop doe ik dips. Maar ben je ook een soort van acrobatisch? Eigenlijk zo kan je het wel zeggen, man. Ja, tuurlijk. Maar is dat, heb je dat echt sinds klein al of heb je het echt moeten oefenen? Kijk, ik zeg je eerlijk, die handstand, dat is gewoon oefenen, man. Maar kijk, ik was wel sinds klein veel over hekken klimmen. Bal op dak, dan was ik degene die ging, weet je. Als bal op het dak was, zei ze altijd, NS ga jij, weet je. Maar daarbuiten die handstand, bro, als jij nu ons kop gaat, je weet niet waar voor, achter, links is. Jouw evenwichtsbalans is dat niet gewend. Juist. Maar nu ben ik op zo'n level dat ik gewoon weet van, oké, als ik naar voren val, doe ik mijn handen naar voren, corrigeer ik hem. Ja, weet je, het is gewoon spelen met je balans. Kijk, want je weet eigenlijk, je lichaam is het eigenlijk niet gewend. Helemaal niet, maar je hoort gewoon op je voeten te lopen, je weet toch? Het is wel gelijk, man. Wie weet dat je hem ooit ook gaat... Ik heb een keer geprobeerd tegen de muur gewoon, je weet. Zo ben ik ook begonnen, man. Ja, tegen de muur. Ja, man, 100%, man. Tegen de muur. Maar het mooie was, zeg maar, van corona... Ik had niet die lage palen. Je hebt toch die lage parallels, noemen ze dat. Alsof je twee staven op de grond hebt, zeg maar, waar je de hand op kan doen. Die had ik dus niet. Dus ik ging gewoon op zo'n hoge dipbar in een parkje. Ik ging hem gewoon daarop oefenen, man. Okay. Voor mijn eerste handstand gelijk op die hoge. Een paar keer gevallen. Ja, maar hoe vaak val je, man? Kijk, weet je, het is, je moet leren vallen. Dat is het. Ja, we zien die filmpjes, zeg maar. Kijk, als ik nu om zijn kop val... Gaat het wel eens mis? Het is bij mij wel eens een paar keer misgegaan, man. Maar dat is het, zeg maar. Ze zeggen ook vaak van als je die handstand traint, je moet leren vallen. Ja. Dus als je gewoon, zeg maar, als je achter je rug omvalt, het enige wat je doet is gewoon kalm blijven en je heupen draaien. Pap, je landt altijd op je voeten. Okay. Sterker nog, ik zeg tegen boys, ik vind die hoge stang minder eng dan die lage. Want die hoge, je hebt meer tijd om te draaien. Ja, man. Want op die lage, je gaat gelijk plat op je gezicht. Oh. Wat ga je doen, bro?
Even met die band doe ik meestal die schouders gewoon even rekken. Ah, je pakt hem niet zo. Voor mobility. Ik pak hem hier, ik laat hem even een beetje... beetje hangen. Kijk, okay. Als je hem hier hebt, dan zit hij te los. Dus je hebt niet veel resistance, toch? Ja, dus ik pak hem een beetje in die lus. Vervolgens hou ik hem gestrekt. Ga ik naar achter. Over je hoofd heen. Okay. Dus maar wel gestrekt. Kijk, je strekt hem eerst. Ja. En dan doe je een palm over je hoofd heen. En dan weer terug. En dan hoor je mij al kraken. Ja, ik hoor mezelf kraken. Ja, toch? Want dat is goed, want dat moet ik eigenlijk. Ik moet even wennen aan die beweging. Ja, toch. Maar dit is wel een goeie, man. Zeg maar, heel veel mensen doen deze met zo'n stok, toch? En ja, dan gaan ze zeg maar zo. Maar deze veert een beetje terug. Die stok veert niet terug. Klopt, deze houdt spanning ook, man. Dus je kan hem ook zo schuin pakken. Oké. Okay. Wacht, je begint hier. Kijk, je bent gewoon hier. Schuin. Ja, gewoon schuin. Deze vuist gaat over je hoofd. Pap, en dan ga je weer terug. Oké, okay, dus één gaat over je hoofd. Dit is een hele goeie. Je voelt gelijk je schouders branden, bro. Daarna wat ik doe... Doe ik goed of niet? Ja, ja. Hij zit helemaal te struggelen met die band, gek. Nee, ik heb hem. Ik heb hem. Hier, pap. Hai. Pap. Moet ik hem onder mijn voet doen? Ik heb sowieso vandaag voor hem twee doelen. Of je gaat die muscle-up proberen, of frontlever. Weet je wat frontlever is? Met die benen. Ja, tot je zo... Ik laat hem zo wel zien. Oké. Okay. Maar okay. Laten we eerst gewoon pull-ups doen, man. Even ja? Een beetje ben ik dan niet al moe? Doe 4 reps. Oké, okay. Oké, okay, let's go. We doen, ik doe dan 5. Ik lijk nu zo'n kleine jongen die eerste keer in de gym nee, komt. Nee, maar bro, hij is zwaar. 105 kg, ja, dat is geen grap. Kilo, ja, ja. Dus wat we doen is, laat ik zeggen, 4 reps voor 2 sets. En dan hou je hem even vast boven. Oké. Okay. Dus zeg maar, ik begin wel. Ja, dat is mijn vader, denk ik. Dat is 1. Hij houdt hem wel even vast, hè? 2. Ja, toch om even die bloed te laten pompen. 3. 4. Simpel. Sterk man, mashallah. Koso. Die ding staat je echt goed, bro. Ja. Nu ik pak hem wat smaller. Dus hier, okay. In plaats van die elleboog naar de zijkant, doe je hem langs je lichaam. Dus je pakt hem hier. Oké, ja. Easy man. Je bent gemaakt voor dit. Duim eromheen. Ah ja. Juist. Je doet die bodybuilding stijl toch? Ja. Probeer deze ietsje meer naar binnen. Juist. Kijk, dan voel je al dat daar ligt jouw zwakte. Ja, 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 ja. En die is optimaal voor je massa. Ik vind deze ook moeilijker dan breed. Omdat je waarschijnlijk al die tijd deze hebt gepakt, toch? Ja. Wat is de techniek hierachter? Want er zit wel een techniek of is het puur? Kijk, ik ga nu jou laten zien hoe die zeg maar op de perfectste vorm is. Perfect. Gewoon zonder knieën zwaaien en zo. Oké. Okay. Bismillah, even die zwaartekrop, zwaartekracht. Dit is gewoon één rechte plank die heet het omhoog gaat. Maar je laat hem eerst zwaaien. Ja, en dan dat is wel een beetje die momentum. Ja. Want zeg maar, dat heeft gewoon te maken met physics. Als je hier bent en je gaat trekken, ja, je lichaam trekt je terug. Ja, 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 snap je? Dus het is een momentum. Dus waar je mee begint eerst, ik doe nooit, tenminste vroeger. Ik deed nooit uithangen. Dus ik hield hem altijd in een knikje. Ja, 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 ja. Dat is net als als je een push-up zeg maar helemaal vanuit hier moet pushen. Ja. Of vanuit hier. Dat is een kleine smokkel. Klopt. Wat je dan doet, ga je zwaaien. Dus je doet niet helemaal swingt. Uithangen? Nee man, ik hou hem zo. Ja. Tenminste, als je wil leren. Die, nou, nee, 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 geen stress, geen stress. Dus nu, je pakt die zwaai en je bent zo. Ja. Maar het volgende is als je voren bent, dus hier. Ja. Moet je je intrekken, dus je knie omhoog. Okay. Je moet het gewoon zien. Je gaat naar voren en je doet een tijclinch. Boom. Ja. Dus nu, ik ben hier. Ik ga naar voren. Oh ja. Snap je? Die knie gooit je naar die stang toe. Maar het is de kunst, zeg maar, dat dit gedeelte naar die bar wordt gebracht. Want hoe dichterbij die bij de bar is... Die knie. Ja, hoe makkelijker je in die dip zit. Want als je hem hier houdt en je gaat omhoog, dan komt die bar hier. Ja, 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 ja. Dus ik ga je nog één keer proberen te laten zien. Dus je bent hier. 1. 2, omhoog. Ja. Dus vanaf hier ga je eigenlijk al? Ja, vanaf voren. Okay. Dus je hebt die dode punt, die staat even stil. Ja, ja, net wanneer je naar achter gaat, je trekt je in, die zwaai brengt je zo. Okay. Pap, hoe kan ik dat in stappen? Ik ga eerst stap 1 doen. Kijk, wacht. Dat zwaaien. Eerst ga zwaaien, ja. Dan moeten we een marker hebben. Dit is jouw marker, dus kijk, stel je voor ik ga zwaaien. Ja. Dus dan even hier zo. Ja. Ik ga zwaaien, ik ben hier. Hier is mijn markpunt, dus ik pak die fles.
Ik weet, ik moet hier explosief omhoog. Oké. Snap je? Maar voor jou is die misschien wat verder. Dus ja, je moet even gaan zwaaien en dan checken, man. En mijn beste grip is hier. Schouderlengte. Net erbuiten. Ja, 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 ja. Als je hem te wijd gaat doen, kijk, optrekken is misschien wel makkelijk. Maar die dip zit je helemaal hier. Hey, ik moet naar huis, man. Ik dacht misschien wel een belletje. Hoor. Nee, maar kijk, je hoeft het niet vandaag te pakken, toch? Maar nu heb je huiswerk. Nee, klopt. Snap je klopt, wat ik bedoel? Klopt. Je gaat mij zien deze week hier. Alleen hier. Ja, toch. Met die dingen op. Kijk, je hangt uit. Dat is sowieso fout 1. Oh ja, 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 want ik voel al aan de grond dat ik... Juist, dat je zeg maar... Dus dit meer. Juist, en dan als je gaat swingen... Dus je bent hier... Hier... Kijk, bij jou moet die fles iets verder. Bij jou moet die fles hier. Oké. Nu moet je checken. Dus je bent hier... Je zit in die knik. Je kijkt naar die fles, oké. Is die niet te laag voor mij? Nee, want je bent even lang, toch? Ja, ja, ongeveer wel. Laat je pa zo proberen. Hij kan dat, hij kan dat, hij kan dat, 100%. Ewe, je gaat hier. Kijk die fles, ja? Bij mij die fles. En dan ga je weer terug naar die fles. Zie je? Ik hou hem heet bij die fles. Ja, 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 ja. Wacht, laat me eerst, laat me eerst. Laat me eerst even proberen. Doe hem één keer zonder enige uitleg of iets. Ja, gewoon gooien. Gewoon proberen. Ja, gewoon checken. Ik weet je wat ik vroeger deed toen ik hem probeerde? Gewoon vanaf hier. Gewoon ja, gaat never nooit lukken. Tenzij je echt licht bent en best wel krachtig. Okay. Vanaf daar been omhoog, hè? Dus echt een knie. Twee knieën. Tijklintje, boom. Ja. Dus je gaat met je heup naar die stang, dus je gaat zwaai naar voren. Ik denk ik ga met mijn hoofd tegen deze stoten. Duim omheen. Ja. Juist. Swingen. Ga alvast in die swing, juist. En dan boom, die bij die swing, fles omhoog. Moet die swing niet harder? Ietsje harder, man. Juist, dat is hem. Maar wacht er nu. Maar jij doet die knie niet. Oké. Okay. Je trekt hem. Momentum perfect. Ja. Alleen nog knie erbij. Nu. Sorry. Bam. Weer geen knie. Nee, shit, ja. Juist. En nu knie, boom. Oh, doe die knie. Te laat, was te laat, ja. En die knie, ja. Eigenlijk, wat die ding is, explosiviteit. Je bent hier. Je gaat naar voren. Je doet even die heup naar voren. Ja, even die. Boom. Boom. Wel iets beter, man. Je wordt wel echt moe. Nee, je wordt moe, man. Nee, ik ben te ver. Ja, man. Ik word moe. Ik ga die 30 proberen, ja. Je ziet het toch aan de pomp. Ik hoef niks te zeggen. Vergissen ze hoe... Want wat is je split? Is het dan wel elke dag hetzelfde? Nee, man. Ik doe... Ik heb niet echt vast schema. Meestal luister ik gewoon naar mijn lichaam. Ja. Als ik voel van mijn chest is zwak, ja, pak ik rug of schouder of weet je... Kijk, ik heb twee verschillende dagen. Ik heb krachttraining, skilltraining en vormtraining. Krachttraining is zeg maar met extra weights. Ja. Skilltraining is mijn vorm strak houden en handstand en zo. Ja. Dus dan doe ik ene week handstand perfectioneren, want soms die rughol. Weet je, je wil die skills ook uitbreiden. En dan die vormtraining is gewoon, je pakt bijvoorbeeld 20 kilo, je doet muscle up. Ja. 2 reps, maar zo clean mogelijk. Ja. Bam, helemaal strak. Bam, en dan neem je rust. Ja. Doe je 10 setjes, 12 setjes, gewoon door totdat je kan. Totdat je merkt van oké, nu opeens die knie gaat naar boven, dan kap je. Oké. Okay. Dus veel mensen denken dat je gewoon niet meer kan? Muscle up? Ja. Nee, man. Je kan altijd nu wel. Wat denk je dat mijn PR is met reps? Hoeveel muscle ups achter elkaar? Ja. Niet denken dat ik koko of zo ben. Nee, zeg maar. Nee. Gewoon realistisch. Gewoon realistisch. Met jouw eigen gewicht. Ja, man. Bodyweight. 20? 32, man. 32. Ja, maar 20. Kijk, ik ga je heel eerlijk zeggen. Ik wilde 15 zeggen nog. Niet de cleanste vorm. Ja. Dus zeg maar wel met knieën en zo. Gewoon rauw, maar gewoon uitmelken. Heb ik wel een keer 32 gepakt, man. 32, kijk. Ziek. Ik train daar ook voor. Bijvoorbeeld dips, ik deed... Maar zijn er geen wedstrijden voor? Jawel, maar... Calisthenics wedstrijden of zo? Je hebt daar vast wel wedstrijden voor, man. Dat boeit jou niet of zo? Nee, man.
Kijk, ik ben iemand, ik train gewoon op mijn eigen manier. Als ik zeg maar daaraan wil meedoen, ik wil die mensen wel respecteren. Ik wil zeg maar voorbereid ernaartoe gaan. Ja, ja. Net als dat je met bodybuilding gaat meedoen, maar zeg maar, je gaat gewoon zonder echt droog. Bro, wat ga je doen? Ik ga proberen een muscle-upje te gooien voor je, man. Met 30 kilo? 30 extra. Weet je waarom, dames en heren? Nu is hij zeg maar op mijn gewicht. 103 kilo. Hij gaat even laten zien dat het gewoon kan. Ook als je 100 plus kilo bent. Let's go! Bismillah. Ja. Netjes, hey, ik zeg je eerlijk, die gewichten in zijn gym, dit is geen echte 20, dit is zwaarder, bro. Je moet eentje afhakken, bro. Ja, boys, ik ga no homo, maar kijk, deze benen, deze moet ik dus zo houden, toch? Bro, dat is een koe. Bro, hij is de eerste die ik zoek naar smoesjes. Ik zoek dat naar bijna zijn lower body groter is dan zijn upper body, maar mashallah. Oké. Okay. Easy, op lucht en strek eentje. Hij is wel close, man. Ik voel hem hier. Daarom ben ik los. Deze stond op scheuren. Gaat scheuren toch, ja toch. Acrobaat. Volgende keer, ik zeg je eerlijk, als die ding beter is, ik wil met je bandje, man. Dan ga ja, ik jou. Nee, we houden het vandaag op dit. Ja, man. Volgende keer gaan we een beetje fitness doen. Bandje. Easy, man. Echt waar, easy. Maar je hebt me een beetje meer geholpen nu. Maar ik weet waar die punt is. Ja. Nu, je voelt waar die punt is, toch? We gaan een beetje dippen, toch? Even een beetje dippen, man. Die push pakken. Dit doe je dus eigenlijk voor borst, tricep? Misschien een beetje schouder? Ja, maar voorkop, schouder pak ik hiermee. Ja. Zo je chest onderkant. Dus deze stuk, je triceps. Ja. En wat vele mensen niet weten is als je deze ook met extra gewicht gaat doen, dat je bench ook echt omhoog gaat. Dus is het eigenlijk iets voor mij? Ja, man. Als je bench sterker wil maken, is dit een optimale oefening, man. Is dit een goede grip? Ja, man. Perfect. Niet te dik? Ik vind het juist beter, man. Ja? Ja, man. En die strekken hem eens helemaal uit. Juist, dat zijn. Kijk, dan is het gelijk die voorkop schouder. Man. Dat zijn ze, bro. Opa. Easy, man. Misschien met iets meer gewicht erbij. Deze kan ik misschien wel. Eindelijk een oefening die ik wel kan. Deze kan je wel vaak, denk ik, man. Kijk, ik doe hem zelf een beetje met die bolle rug, zodat ik die core kan engageren. Ja, ik zag het, ja. En dan naar voren. En dan omhoog kijken als je push, zeg maar. Dit is zeg maar die vorm voor als ze met extra gewicht dippen. Oké. Okay. Kijk, als je zonder gewicht dipt, je kan gewoon een beetje... En ik doe nu zo. Maar dat kan, want je pace is die bodyweight gewend. Maar als je met bijvoorbeeld 80 kilo extra gaat, dan moet je wel echt zeg maar je core aanspannen. Zo. Okay. Dan leun je meer naar voren. Dat je die 90 graden... Kijk, want nu zit er geen stretch hierop. Ja. Maar zo wel. Als ik mijn borst naar voren doe. Maar zo is die veilig gesteld. Snap je? Proberen zo, ja. Dus dan zit je hier, dan leun je naar voren, dan push je omhoog, bam. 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 Heel mooi. Mooie vorm. Ja, toch? Even kijken. Dus als je met gewicht gaat dippen, dus je doet hem ik zou deze ook strekken, voor je houden. Omdat deze maar hierboven aanspakt. Zit ik... Ja, toch? En als je push, kijk omhoog. Beter, man. Ja, toch? Juist. Kijk, is wel ook, ja, ik zit nog steeds ook te vechten met die vorm. Omdat ik heb jarenlang ook zeg maar, zo leren dippen, met benen naar achter. Ik ook, ja. Gewoon kruis. Maar bij competities doen ze, zeg maar, als je één keer dit doet, telt die rep niet. Oeh. Hij moet zo, hij moet gestrekt blijven. En dat is met alles. Met pull-ups, met muscle-up. Dit mag geen knik hebben. Okay. Dat noemen ze zogenaamd een cheat. Ja. Oké. Okay. Maar ik heb wel gemerkt dat ik zeg maar zo sterker ben geworden. Ja. En ik krijg geen pijntjes in mijn schouder. Okay. Het is gewoon veiliger voor je. Bodyweight, doe wat je wil. Ja, je kan hem hol doen. Ja. Ik ga proberen. Check, beste mensen. Dit is een ATX, bekend merk. Dit is een new school. Hoe noem je deze belt? Dipbelt. Dipbelt. Ja, weightbelt. Je kan er gewicht aan vasthangen.
Dit is van deze tijd. Deze? De echte OG, man. Deze is hier al 30 jaar, sinds deze gym bestaat. Dit was het vroeger, man. Dus ik ga het even... Dan moet je sowieso met die, man. Deze old kan school weg. Houden. Ja, gek. Dit is hem. Laat me eens schrijven voor je... Want daar heb je. Gaan we gelijk naar 20? Gewoon, hij heeft hier gewoon 50 schijven, man. 50 kilo. Echte mannen schijven. Ja, gek. Oh. Ja, gek. Kun je een beetje Den Haags praten? Haags? Ja. Ik kan wel Haags, man. Sowieso. Ik ga jou één woord. Wat betekent een beunhaas? Beunhaas, man. Beunhaas. Iemand die hard werkt, gewoon een beunhaas. Ja, beunen. Gewoon een lekker beunen. Dit is wel glad trouwens. Oeh, oké. Okay. Easy, man. Ik weet niet of ik hem op de goede vorm ga kunnen Maakt doen. Maakt niet uit, ik ga weer coachen toch. Voeten strekken, nou, bolle rug houden. En omhoog pushen. Juist, dat zijn ze, man. Ja, toch. Netjes, man. Sterk, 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 sterk. Weet je wat je ook heel goed doet? Je zak niet te diep. Oké. Okay. Dit is zeg maar in lijn. Je achterkop naar je elleboog. Gewoon, als je verder gaat, dan kan je zeg maar blessures krijgen. Maar ja, kijk, nu is 20. Dan kan je het nog permitteren. Maar als je met 60 of 80 te diep gaat... Dan is het klaar, hè? Ja, man. Ik wil 40 proberen. Eén keer. Easy. Je hebt een blessure, dus ik denk niet dat jij je meedoet. Ja, man. Kan ik eindelijk eens een keer... De laatste keer had ik tijdens het vaste bijna 115, man. 115? Ja, man. Op 72 kg bodyweight. Ik zet hem even zo. Yes, thanks. Ik pak hem zo. We leren Koso die nieuwe manier van, je weet toch? Dit gaat hem sowieso levelen in zijn bench en zo. Nu moet je laten zien hoe die 40 gaat. Dit is nu die game die we spelen, bro. Ga je deze voor mij? Ik ga deze voor jou, met mij en met jou een film. Ja? Gaat wel leuk. Sowieso. Maar ik zie sommige young boys doen 60 kilo, 80 kilo. Ik moet het op gaan bouwen, bro. 90 kilo en zo, ja. Snap, ik voel weer een beetje die strijd. Je hebt sowieso meer spiermassa. Maar het is gewoon, je moet dit even wennen, toch? Even wennen, ja. Ik voel weer een strijd sinds TikTok. Ik zie boys gekke dingen doen die ik vroeger deed. Maar ik heb ze een beetje laten liggen, toch? Ja, toch. Easy, broski. Hoe heet het? Dips. 40 kg. Easy. Let op die vorm. En omhoog push. Kijken. Niet vergeten omhoog kijken als je pusht. Kom maar. En up. Push. Juist. Lightweight. Ja. Ik denk 60 misschien één keer. Dan heb ik al een soort van grens bereikt vandaag. Jesse denkt, gaan we nou naar huis of wat doen we? Ik zie al eentje achter de camera. Hij begint te gapen. En jullie moeten ook eten nog een keer, hè? Ah, joh, kom wel goed, man. Wat is het? 4 uur zijn we thuis. Het is 5:30. Ja. Nee, kom wel goed, man. Maak je geen zorgen. Ik zeg je eerlijk. Ik ga wel slapen een beetje in de auto. Daarna gaan we wisselen. Daarna ga jij slapen. Nee, wat is het misschien nu met lege snelweg 2 uur rijden, joh? Ja, nu is het niet... Kom wel goed, Den Haag is nog net iets verder dan Rotterdam. Die is vies, die komt Rotterdam. Wij zitten aan de grens van de kust, man. Ja. Vooral waar wij wonen ook. Als er overstroming komt, jullie zijn eerste. Daarom kom hier wonen, boys. Heel bij je veilig. Ja, man. Limburg. Ik ga hem nog één keer proberen met 60, man. Ja, toch? Als je mij in 20 kan fixen. Ik ga voor je fixen, man. Dat ging wel easy. Jawel, ik kon hem nog denken. Weet je wat het is? Je bent hem te veel aan het aanvoelen, waardoor hij zeg maar veel kracht gaat verspillen, snap je? Je bent zeg maar zoekend in die rep. Ja, anders heb je hem niet easy, man. Snap je waarom ik nu die touw heb? Ik heb één touw, hij komt letterlijk tot hier. Hè. Dus zeg maar, ik maak hem vast, ik sta en hij raakt de grond, die gewicht. Dus ik loop gewoon zo. Ja, is fijn. Maar ik heb ook vroeger zo gedaan, man. Dit is voor echte mannen, bro. Dit is wel rauw, ik zeg je eerlijk. Ik ben ook zo... Oldschool. Bro, bij mij op een gegeven moment die ketting ging stuk, man. Ja, hè? Als je 100 doet en je springt eraf, doem, die ding zak gewoon door. Maar deze is 30 jaar oud, man.
Hij leeft nog. Hij leeft nog. Volledig afgeschreven. Gewoon gelijk doen? Kijk maar, man. Waar is die ding? Waar is die ding? Oh, ja. Ja, nu gaan we hem pakken. Nu gaan we pakken. Wacht, ik doe deze even. Ja, doe maar, doe maar. Let's go, man. Ai, ai. Ik zit hier op 60 kilo. Let's go. Tips. Ik moet hem beter pakken. Hij moet dieper, diep. Hij moet dieper. 60 kilo, ik zit hier op 60 kilo. Dips. Ik heb het al jaren niet gedaan. Ik ga opbouwen naar 100 kilo. Oh. Ja toch, let's go, man, champ. Easy money. Push. Bismillah. Bismillah. En up. Easy, man. Bro, dit is voor jouw bodyweight, man. Easy, man. Zwetende handen, bro. Verbang, man. Maar hij ging goed. Ja, hij ging wel makkelijk omhoog, toch? Ja. Hij ging makkelijk omhoog. Hij ging moeilijker omlaag. Maar dat, weet je wat je wel goed doet? Je laat hem niet vallen, tenminste. Ik want ben veel bang, boys die zijn echt, zeg maar, geneigd. Ja. Boom, ze laten hem vallen. Bang, maar je moet rustig en dan omhoog. Ook daarom dat ik ook met bankdrukken misschien iets minder doe. Maar je laat hem gecontroleerd zakken. Ik ben bang, man. Als ik dit ga doen, klak. Ken je die filmpje? Die was ook met Larry Wheels op die één klein, toch? Ah, nee, man. Ik ben klaar, man. Ja, je ziet het nu. Kosso vanaf nu nieuwe trainingsschema's. Hybrid, calisthenics en fitness. Ja, man. Pomp, man. Pomp wel. Ik zeg je eerlijk. Nou, we moeten zo even een goede fotootje maken. Ja. Ik had het onderschat. Ik had het niet onderschat. Ik wist wel, zeg maar, die dingen die gaan mij niet lukken. Ja. Maar ik had onderschat, zeg maar, wat je voelt. Je voelt nu wel heel erg. Je gebruikt veel kracht, man. Ja, dat is wat mensen niet... En ik voel elke spier bijna nu. Dus dat is wel... Ik ga het wel vaker doen, man. Zeker, man. Moet wel, man. Weet je wat het is? We hebben eigenlijk voor rug en zo niet eens veel reps gedaan. Je hebt gewoon puur techniek alleen getraind. Techniek, man. Techniek. Ik heb en niks nog gedaan. Nog steeds heb je pomp. Ik heb eigenlijk niks gedaan. Het is niet niks. Omdat je hoe zwaar het is wat je hebt gedaan, bro. Dat wel. Ja, het is wel zwaar. Mensen gaan het denk ik niet beseffen. Maar probeer het uit, man. Het is zwaar. Volgende keer hoop ik gewoon met jou mee te kunnen doen een paar keer. Volgende keer misschien ook wat fitness erbij doen. Ja, man. Ik wil mijn bench PR met jou testen. Wat is jouw PR, bench? Maar je hebt al jaren niet gedaan, toch? Ik heb misschien vorig jaar 120 gepakt. 120, oké. Okay. Netjes, man. Ja, netjes, man. Maar is toen... Het dubbele gewicht bijna. Ja, man. Maar toen... Ja, nu ben ik zoveel wat sterker, denk ik. Ja, 100%. Je moet mij ook, zeg maar, veel mensen doen ook die leg drive en zo, toch? Maar ik weet, ik lig gewoon als een plank eronder en ik push hem gewoon. Iemand zei ook tegen mij van, ik ga je leren anders. Want ik lig ook als een plank en ik doe gewoon. En dan ben ik nog best sterk mee. Ja. Maar ik denk, als je heel die techniek hebt, dan kun je sowieso 10 tot 20 kilo. Ja, toch? Denk ik ook wel, man. Maar ik ben altijd zoiets van, ja, heel die rug krom. Is het wel weer goed maar, voor je? Ja, weet je, sommigen doen hem ook overdreven. Toch? Overdreven. Maar je moet gewoon alleen je leds erin beetje, drukken. Ja, is prima, man. Beetje. Ja, man, we zijn benieuwd, man. Ja, man. Als die over is, geloof me. Bandje, man. Ja, man. Ja, we gaan ook even met meerdere boys samen doen. En wat leuke content maken ook voor de people. Voor de jeugd, voor de people, voor de mensen die kijken. Man. Sowieso bedankt dat je mij ook hebt uitgenodigd thuis bij je en zo. Ik waardeer het. Sowieso. Ook hier in je gym. Zoals ik al zei, ik laat niet iedereen thuis komen bij mij. Maar als iets goed voelt, dan voelt het goed. Ik kende jou niet, ik heb jou nooit in het echte leven gezien. Maar door elkaar te spreken even en gewoon, ik kijk in je ogen, bro, ik zie video's van jou. Als het goed voelt, voelt het goed voor mij. En daarom zei ik tegen jou van, ik wil samen iftar met jou doen. Ja, toch, bij mij thuis. Zoals het hoort. En dankjewel dat jullie zijn gekomen. Dankjewel voor je inspiratie. Wow. En voor je motivatie, bro. Sowieso, man. Respect. Eigenlijk wil ik die box niet eens doen, man. Ik wil gewoon even een knuffel geven. Ja, man. Die box is zo... Volgende keer doe ik box. Dat was het, man. Dat was de video. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Even de andere kant. Calisthenics. Toch? Calisthenics. Ja, man. Calisthenics. Ik dacht eerst dat het calisthetics was, maar het is calisthenics. En even de andere kant, man. Ik vond het fijn. Ik heb een goede pomp. We gaan nog even een lekkere foto maken. Zo. Ik heb genoten. We hebben een leuke dag gehad. We hebben veel gepraat. Ook off-cam hebben we heel veel gepraat. Zeker, en knowledge gedeeld. En het verleden van ons gedeeld. En volg deze jongen, man. Volg deze jongen. Super inspirerend. Esso ook naar jouw broer. Esso ook naar jou, Jesse. En abonneer op het kanaal, laat een leuke comment achter. Volg hem, volg mij en tot de volgende keer. Ciao.